Minister Middelhoff wil de zoo in december openen. Gisteren bracht minister Roderick Middelhoff, hij is minister van Economische Ontwikkeling en van Gezondheid, Natuur en Milieu, een bezoek aan Curaçao Zoo. Om te zien hoe het gaat met de dieren. Ze waren eerder in slechte staat aangetroffen omdat ze geen voedsel hadden gekregen. Het is natuurlijk een overgang van een nieuw bestuur bij de zoo, stopzetten van de subsidie van het ministerie. Maar volgens de minister wordt er nu hard gewerkt om te zorgen dat degenen die de dieren niet hebben gevoed, dus mogelijk schuldig zijn aan mishandeling, kunnen worden vervolgd. En tegelijkertijd wordt er hard gewerkt dat het park in december weer zijn deuren voor het publiek zal openen. De minister legde uit dat er dit jaar 42 dieren zijn gestorven, waardoor de zoo praktisch zonder dieren is komen te zitten. Wie daarvoor verantwoordelijk is, dat wordt uitgezocht. Maar de stichting die verantwoordelijk was voor het beheer van het park ontving tot eind oktober nog geld, maar zorgde volgens de minister niet goed voor de dieren. Daarom is het contract per 4 november afgelopen. Wordt er op een andere manier met de dieren omgegaan en hoopt hij dat binnenkort de zoo weer voor het publiek